Een gelijkspel tegen Venlose Boys was voor de voetballers van SV Venray zondag voldoende om op eigen veld kampioen in de eerste klasse D te worden. Voor het team van trainer Bart Denissen was het echter geen reden om niet vol voor de winst te spelen. Met een 5-1 zege tegen de nummer 3 van de ranglijst kreeg de kampioenswedstrijd extra glans. Een jaar na de degradatie uit de hoofdklasse keert Venray weer terug op dit niveau en werd het seizoen met een gouden randje afgesloten. Een enorm mooi slot van een mooi seizoen. Vorig jaar, dat zei ik in de voorbereidingen, of in ieder geval in de besprekingen, vorig jaar stonden we anders. Dan moest je gewoon winnen om veilig te zijn. Dan heb je een enorm zuur seizoen. En ik ben gewoon enorm trots op dit team dat je na een seizoen meteen het kampioenschap pakt en terugkomt in de hoofdklasse. En dat is knap. Ja, een supermooi einde. Ik bedoel, we hebben een heel mooi seizoen gehad. We zijn moeilijk begonnen. Maar we hebben het gewoon super mooi afgerond en ben ik super trots op het team. Had ik van tevoren niet verwacht dat we zo afsluiting zouden hebben. En ook nog hier thuis kampioen worden. Ja, is heel leuk. De kampioenswedstrijd tegen Venlose Boys werd geen spektakel op Sportpark de Wieën. Als je de wedstrijd bekijkt, de 5-1 winst had je op zich nog wel meer kunnen winnen dan wat je nu gedaan hebt. Goed, na 3-0 zie je begin toch dat ze temporiseren, wat rustiger spelen. En de tegenstander, moet ik zeggen, die liet het ook toe en die vonden het ook prima. En die zijn ook wel meer aan het voorbereiden richting de competitie. Je ziet na 5 minuten kom je op 1-0. Ja, dan zie je dat de grootste druk, als je over druk mag spreken, die is er gewoon helemaal af. En dat is de gezonde spanning die is eraf. En dan ben je lekker aan het voetballen. En uiteindelijk valt in de blessuretijd, net voor de rust, valt die 2-0. Ja, dus dat is gewoon lekker genieten. Dan zullen we uitspelen en genieten deze wedstrijd. Keepster Sanne de Boer glunderde na afloop. Ze genoot van de kracht van haar team in het afgelopen seizoen. We zijn een heel jong team. Met ook wel wat ervaren spelers. Onze as is heel ervaren. En we willen het spelletje spelen. We willen heel graag mooi voetbal spelen. We houden niet ervan om zelf lange ballen te gaan spelen. En echt voetballen, dat is denk ik onze kracht. En blijven gaan en voor elkaar willen werken. Enkele minuten voor tijd kreeg verdedigster Michelle Frenke haar publiekswissel van trainer Bart Denissen. Zij hangt na dit seizoen haar voetbalschoenen aan de wilgen. Ik ben daar klaar met mijn school. En tijd voor nieuwe dingen. Ik wil geen verplichting meer, zeg maar, op de dinsdag en de donderdag en de hele zondag. Dus tijd voor nieuwe dingen. Ja, dat is wel super jammer. En Michel staat natuurlijk centraal achterin. En daar heb ik dan als keeper veel mee van doen. En ik vind het wel echt super jammer dat ze stopt. De 24-jarige verdedigster speelde 17 jaar bij SV Venray. Jaren waarop ze met plezier terugkijkt. Hele leuke teams gehad, leuke speelsters, leuke trainers. Eigenlijk geen enkel jaar dat ik zoiets had van nee, dat vind ik niet leuk. Dus, Volgend seizoen keert Venray terug in de hoofdklasse. Denissen heeft veel vertrouwen dat zijn team mee gaat draaien. Ja, 100%. Ja. Ik heb het toen 2,5 seizoen overgenomen en je ziet gewoon terug dat er gewoon enorm veel potentie zit in die groep qua voetbalvermogen. En vorig jaar hebben we het heel vaak wedstrijden laten liggen. Je bent voetballend redelijk sterk. Ik denk, niet overdreven, ik denk wel in de top 5 voetballend zit in de hoofdklasse qua voetbal. En alleen het scoren, dat bleef uit. En dus ik denk dat dit seizoen voor het team misschien ook wel, het klinkt stommer, goed is geweest om een keer een stapje terug te doen. Met vertrouwen, het voetbal. Vrij jong team, dus iedereen wil er wat meer ervaring op doen. Ja, dus dat is eigenlijk alleen maar lekker voor het hele team. Maar voor het zover is, werd er nog eerst een flink feestje gebouwd om de titel en promotie te vieren. Dames. Ja, dat wordt zeker vieren. Ja, dus als ik daar terug ga naar het team, dan is het gewoon genieten en feesten. Het moet daar nog wel loskomen, maar dat gaat met dit team gaat dat helemaal goed komen. Platte kar gaat hem denk ik niet worden, maar we gaan wel een heel mooi feestje bouwen. We gaan daar denk ik de kantine in, misschien nog naar het dorp, weet ik nog niet, maar het wordt wel een mooi feestje, ja.